vasthoudt van je balkon. Het was vrijdag de tweede nationale balkonbeweegdag voor ouderen in heel Nederland. Ook in Venray werd bewogen door ouderen. Zo werd er bij de Mulder onder leiding van Petra de la Roy gedanst. Het was prachtig. Laten we eerst zeggen dat het weer al ontzettend meewerkte met deze balkondag. En de mensen waren heel enthousiast. Voordat we eigenlijk ons opgesteld hadden, stonden ze al op de balkons klaar. Heel leuk. Ja. Ja, en normaal gesproken kom je hier binnen. Hopelijk mag dat toch ook weer snel? Ja. Dan hebben we vaak dat met iemand die speelt op orgel en ik draai dan ook muziek nog daarbij. En dan brengen we eigenlijk een beetje het oude stijldansen van vroeger hier naartoe, zeg maar. Dat doen we 1 keer in de maand en dat is de eerste woensdag van de maand is dat. Maar dat is voor de bewoners en ook voor jou natuurlijk wel een gemis geweest dat het de afgelopen maanden niet gekund heeft. Ja, zeker, want muziek is voor iedereen is muziek heel belangrijk, maar zeker ook voor tussen haakjes de ouderen. Die missen dat enorm. Maar er komen betere tijden aan. Ja, klopt. Er kan steeds meer. Er zijn steeds meer versoepelingen gelukkig. En zeker met nu het nieuwe weer en de cijfers die de goede kant op gaan, kunnen we hopelijk richting de zomer, maar zeker ook richting het najaar weer nieuwe dingen op gaan pakken of de oude dingen weer opnieuw gaan opzetten. Ja, vandaag dansen met ouderen. En vanaf komende week is de allerjongste doelgroep aan de beurt. Hè? Wat kun je daar vast over zeggen? Ja, nou vandaag zijn we inderdaad hier bij de Mulder achter ons en we gaan zo meteen nog naar de Tol. Dus we gaan op een leuke manier met Petra gaan proberen de senioren toch wel een leuke dag te geven door ze wat beweegoefening te geven op muziek. En aankomende week staat inderdaad in samenwerking met de avondvierdaagse de peutervierdaagse voor dit jaar op de planning. Dus waar de jongste generatie van ons op een leuke manier toch nog iets kan doen in deze moeilijke tijd. Ja, en dan, je zei het al straks eventjes, op naar de sportweek. Ja, inderdaad. In september staat weer de sportweek, de Nationale Sportweek op de planning. En daar zullen we ook weer diverse dingen gaan opzetten of ondernemen in samenwerking met de diverse partners die we hebben. Ja, hopelijk als vanouds. Ja, dat kun je wel zeggen. Hopelijk als vanouds. Heel mooi, goed zo. Applaus voor uzelf hoor. Oh, ik hoor al.